Hey en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Voor als je nieuw bent, hoi, mijn naam is Jamie en welkom op mijn kanaal. In deze video ga ik jou de beste tips geven voor de brugklas. De brugklas kan namelijk best wel een beetje spannend zijn. Maar geloof me, met deze tips overleef jij het echt wel die eerste week. Laat ik deze intro maar niet te lang maken en laten we gewoon lekker snel beginnen. De eerste tips die ik je nu ga vertellen gaan voornamelijk eigenlijk over het maken van vrienden. Want je gaat natuurlijk naar een nieuwe school, dus je krijgt ook nieuwe klasgenoten. En vaak moet je dan best wel veel nieuwe vrienden maken. En dat kan soms best wel een beetje moeilijk zijn. Daarom heb ik een aantal tips voor je om vrienden maken wat minder eng en spannend te maken en dat je sneller vrienden krijgt. Als allereerst is het belangrijk dat je jezelf niet afsluit. Als jij straks de school inkomt of je loopt het klaslokaal binnen, pak niet gelijk je telefoon erbij en ga niet gelijk op Instagram, TikTok of ga niet gelijk appen met je andere beste vrienden. Nee, want dan sluit je jezelf af en dan sta je dus eigenlijk niet open voor contact. Leg die telefoon eventjes weg. Dat komt later wel. Het is belangrijk dat je bij de eerste indruk niet direct op je telefoon gaat. Want zo schrijf je veel meer positiviteit uit en heb je veel sneller contact met anderen. Zorg er dan ook voor dat je open staat. Glimlach naar iedereen die langs loopt. Zeg een keertje hoi. Heel simpel, die kleine dingetjes zorgen er al voor dat je open staat voor contact. En als jij begint met het zeggen van hoi, hoe gaat het? Dan gaat de ander erop door. En op die manier ontstaat een gesprek. En met een gesprek ontstaan er vrienden. En hoe meer gesprekken je kan voeren, hoe meer vrienden je kan vinden. En misschien vind jij je dan wel jouw beste vriend. Eén ding is heel belangrijk. Wees alsjeblieft altijd jezelf. Zie jij nou een meisje en is zij enorm populair en wil je nou dat zij jou mag? Ga je niet anders voordoen. Want houdt zij bijvoorbeeld van heel veel make-up dragen en jij houdt helemaal niet van make-up, misschien een beetje lippenbalsem, ga dan niet ineens allemaal make-up kopen en je opmaken. Want dat is helemaal niet nodig. Het is veel leuker om jezelf te blijven. Want door jezelf te blijven krijg je echte vrienden en echte vrienden zijn veel belangrijker dan populariteit. Door jezelf te zijn vanaf dag 1 weet je zeker dat je je altijd op je gemak voelt bij je vrienden. Want je kan gewoon jezelf zijn. Je kan doen wat je leuk vindt. Want je vrienden respecteren je en accepteren hoe jij bent. Want daarvoor zijn ze vrienden met je geworden. Niet omdat jij bijvoorbeeld je anders hebt gedragen en ineens heel veel make-up draagt omdat anderen dat ook doen. Daarom zijn ze je vrienden niet geworden. Ze zijn je vrienden geworden vanwege jou. Dus daarom is het belangrijk, blijf jezelf. Want door jezelf te blijven, creëer je echt een vriendschap. En dat is veel belangrijker. Less is more. Die uitspraak heb je misschien al wel eens een keertje gehoord. Het betekent minder is meer. En dat geldt eigenlijk ook zo bij vriendschap. Kies voor goede vrienden in plaats van heel erg veel vrienden. Het is natuurlijk hartstikke fijn om heel veel vrienden te hebben. Maar het is veel beter om 2 of 3 supergoeie vrienden of vriendinnen te hebben. Bij die paar vrienden kan je namelijk je geheimen kwijt. En die vrienden kan je echt vertrouwen. En vertrouwen is super belangrijk in een vriendschap. Ik weet namelijk uit ervaring dat zo'n grote vriendengroep best wel heel erg gezellig is. Maar je weet gewoon niet wie kan je vertrouwen. En er ontstaan altijd wel een beetje subgroepjes. En ik had bijvoorbeeld, ik zat net niet in zo'n subgroepje. Dus ik zat in die hele grote vriendengroep. Maar daar, eigenlijk viel ik er een beetje buiten in die vriendengroep. Ik was toch altijd een beetje soort van buitengesloten. En als je niet 1 of 2 goede vriendinnen hebt waar je op terug kan vallen, dan kan dat best wel heel erg alleen zijn. Je hebt gewoon iemand nodig die je kan vertrouwen en wie je geheimen kan vertellen. Bijvoorbeeld wie je leuk vindt. Dus onthoud gewoon, less is more. Vrienden op de middelbare school zijn heel erg belangrijk. Maar schoolspullen, dat is ook heel erg belangrijk. Want zonder schoolspullen kan je niet leren. Dus deze tips gaan over schoolspullen. Koop alsjeblieft niet te veel schoolspullen. Het is heel verleidelijk om al die leuke nieuwe schoolspulletjes te kopen. Je denkt, oh dat ga ik wel gebruiken. Oh dit is handig. Oh ik wil dat plakbandapparaat en ik wil die niet-machine. Geloof me, je gaat echt niet alles gebruiken. Je hebt niet 3 pakken met schriften nodig. Want grote kans dat je niet eens alles gebruikt. En dat is gewoon zonde van je geld. Koop gewoon het minimale met een paar extra schriften. Dus zorg ervoor dat je voor ieder vak een schrift hebt. En dat je net misschien 2 of 3 reserveschriften hebt. Voor als er een keer een schrift vol is. Maar meer dan dat heb je echt niet nodig. Want je hebt al zoveel schoolspullen. Waarom zou je er nog meer kopen? En volgend jaar wil je natuurlijk weer nieuwe schoolspullen kopen. En je wilt niet de oude herbruiken. Want je denkt, oh, ik wil nieuwe schoolspullen. Want die nieuwe zijn zo leuk. Dus koop gewoon niet te veel schoolspullen. Want dat is gewoon echt niet nodig. Wat je overigens wel nodig hebt, is een goede, stevige rugtas. En koop niet gelijk zo'n mega rugtas. Dit is wat ik namelijk altijd heel erg veel zie bij brugklassers.
dat ze een mega grote rugtas nodig hebben. Omdat ze denken dat ze dat nodig hebben. Maar dat is echt niet zo. Je hebt dan misschien wel een mega grote lijst gekregen van je school met schoolspullen die je nodig hebt. Maar dat betekent niet dat je die schoolspullen elke dag mee moet nemen. Dingen als een woordenboek of je doos met kleurpotloden, die kun je gewoon lekker thuis laten. Want dat heb je op school echt gewoon niet nodig. Op school hebben ze namelijk woordenboeken die je kan lenen. En kleuren, dat kan je thuis wel. Het enige belangrijke is je boeken, je schriften en je etui. Verder heb je echt niet veel bijzondere dingen nodig. Tenzij een docent een keer zegt van neem de volgende keer even dat mee. Maar anders hoef je het echt niet mee te nemen. Want dat is gewoon zonde. En het is gewoon heel erg zwaar, dus dan krijg je last van je rug. Dus koop niet zo'n enorme tas. Want je hebt echt niet zoveel spullen nodig. Oh ja, en één tip tussendoor. Neem geen drinkpakjes mee, want door al die boeken die erin zitten gaat hij een keertje ontploffen. En mijn klasgenoten hebben dat al zo vaak meegemaakt en dan zit alles onder en nee, doe maar gewoon niet. Neem gewoon een stevige drinkfles mee, want die kan je ten eerste ook hervullen. Maar dan weet je zeker dat niet alles ontploft en straks naar de rest hieruit in je tas. Wil je niet. Maar dan, de agenda. Heb ik die wel nodig? Dat verschilt echt gewoon een beetje per persoon. De ene vindt het super fijn om te werken met een agenda. En de ander heeft een agenda gekocht aan het begin van het jaar, maar die ligt nu gewoon te verstoffen in de kast. Dus mijn tip is, probeer het gewoon een keertje uit. Koop gewoon een hele goedkope agenda van een euro of twee bij de Action. En probeer het eerste jaar gebruik te maken van je agenda. Misschien vind je agenda gebruiken mega fijn en ga je de volgende jaren ook allemaal een agenda gebruiken. En wie weet vind je het echt verschrikkelijk om een agenda te gebruiken of gebruik je hem gewoon niet. Dan heb je niet heel erg veel geld verspild, maar dan heb je het in ieder geval een keertje getest. En in de toekomst is het wel handig om te weten hoe een agenda werkt. Want waarschijnlijk moet je later met je werk en zo wel een agenda gebruiken. Dus dan heb je het in ieder geval al een keertje gebruikt. Dus test gewoon een keertje uit, zodat je weet of een agenda wat voor jou is. Iets wat ik vooral heel erg handig vond op de middelbare school was een aantekeningenschriftje per vak. Dus gewoon zo'n klein A5 schriftje, gewoon zo'n heel platte per vak. Want soms geef je docenten ineens een aantekening en dan moet je je aantekening schrijven. Maar als je dat tussen al je werkopdrachten maakt, gewoon in je schrift, dan ga je dat sowieso verliezen en weet je niet meer waar het staat als je het weer terugzoekt. Dus haal gewoon van die kleine platte schriftjes, gewoon van die kleintjes en maak daar een aantekeningenschriftje van per vak. En wat helemaal handig is, je kan hem zo in je kaft schuiven, dus dan weet je zeker dat je hem altijd bij je hebt. En dan kan je altijd aantekeningen maken. Je krijgt waarschijnlijk straks een kluisje. Mega handig, maar hoe gebruik ik een kluisje eigenlijk optimaal? De volgende tips ga ik je geven over het gebruiken van een kluisje. Als allereerst is het mega handig om je boeken te wisselen in je pauzes. In de eerste weken zal dit misschien nog een beetje lastig zijn, omdat je heel erg moet wennen aan de school. En je moet alle lokalen nog een beetje vinden. Maar na een week of twee is het heel erg handig om die tactiek te gaan gebruiken. Dat scheelt namelijk een hele hoop gesjouw en daardoor is je rugzak gewoon overdag een stuk minder zwaar. Hierbij is je rooster eigenlijk wel heel erg belangrijk. Dus wat ik altijd doe is mijn rooster plak ik in mijn kluisje, zodat ik altijd weet waar mijn rooster is. Als je 's ochtends op school komt, ga je eigenlijk gelijk door naar je kluisje. Dan kijk je even naar je rooster, die dus heel erg handig in je kluisje hangt. En dan kijk je welke boek je nodig hebt tot aan de pauze. Alle boeken die je na de pauze pas nodig hebt, die stop je in het kluisje en dan doe je het kluisje dicht. Dan ga je lekker naar alle lessen toe. Hey, en dan is het pauze. In de pauze ga je weer naar je kluisje toe. Je zet de boeken die je net hebt gebruikt in je kluisje. En pak dan de boeken die je nu nodig hebt, na de pauze dus. En die zet je in je tas. Zo heb je iedere keer wat minder boeken in je tas. Is je tas minder vol en minder zwaar. Dus dan heb je ook wat minder pijn in je rug. En het is gewoon veel chiller meenemen. Echt waar, dat is mijn grootste tip. Gebruik je kluisje veel, want je hebt hem niet voor niks, weet je. Ook is het heel erg handig om extra snacks in je kluisje te leggen. Want ik weet zeker dat je straks ineens in een haastbui in de ochtend een koekje bent vergeten of je bent je eten vergeten. En als je dan eten in je kluisje hebt liggen, zoals bijvoorbeeld iets van koekjes of zo, dan heb je in ieder geval iets om te eten en hoef je geen geld uit te geven aan de kantine. En dat vind je portemonnee gewoon een stuk fijner. En voor de meiden onder ons, leg gewoon een pakje tampons of maandverband in je kluisje. Als jij of een van je vriendinnen dan ineens plotseling ongesteld wordt en ze hebben niks bij zich, dan ben jij de redder in nood. Want je loopt gewoon even naar je kluisje, pakt een tampon of een maandverbandje en dan ben jij de redder in nood. En kan je vriendinnen helpen. En geloof me, ik spreek uit ervaring, dat is zo vaak gebeurd. Dus geloof me, leg maandverband en tampons in je kluisje. Het is ook mega belangrijk dat je vanaf dag 1 een routine voor jezelf creëert. Omdat alles best wel nieuw is, kan er best wel een beetje chaos in je hoofd ontstaan. Maar als je dan een routine hebt, zorgt dat voor rust en dan gaat het eigenlijk allemaal vanzelf. Want het is natuurlijk even wennen dat je elke dag ineens boeken mee moet nemen. En je moet altijd in de gaten houden dat je de juiste spullen mee naar school neemt.
dat je ineens niet je boeken vergeet. Om ervoor te zorgen dat je minder snel een boek of een schrift vergeet, pak je een tas de avond van tevoren in. Dus voordat je gaat slapen, kijk je even op je rooster. Welke boeken heb ik morgen nodig? En die stop je in je tas. Dan weet je zeker dat als je de volgende ochtend heel slaperig of met haast wakker wordt, dat je niet met je slapere oogjes niet zomaar een boek vergeet. Leer jezelf ook vanaf dag 1 aan om gelijk naar school je huiswerk te maken. Want als dit namelijk vanaf dag 1 al in je systeem zit, dan is dat in de toekomst zo ongelooflijk handig. Ik wou dat ik dat vanaf dag 1 had gedaan. Dat had mij zo erg geholpen. Dus doe het alsjeblieft gewoon. En dan de laatste tip. En waarschijnlijk heb je deze tip veel te vaak gehoord, maar begin op tijd met leren. Dus geef jouw docent vandaag nou een toets op van volgende week. Ga dan niet op de laatste dag beginnen met leren. Daar heb je helemaal niks aan en zorgt alleen maar voor heel veel stress. Doe elke dag een klein beetje. Al doe je er een kwartiertje per dag over, dan leer je veel meer dan alles op de laatste dag te doen. En je bent er ook een stuk minder lang mee bezig. En dan kan je de dag ervoor ook gewoon tijd besteden aan huiswerk wat je hebt gekregen. Want dat krijg je natuurlijk ook gewoon elke dag. En dan waren dit de tips die ik voor jou had. Ik hoop dat ik je heb geholpen om jouw brugklasjaar dadelijk te overleven. Ik denk het wel. Het moet helemaal goed komen. Ik geloof in je. En dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Heb je nou tot hier gekeken? Comment dan even deze emoji. En dan hoop ik dat je deze video leuk vond. Vergeet dan zeker geen duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Hier beneden. Klik gelijk even op dat belletje. Zodat je weet wanneer ik een nieuwe video plaats. Volg me ook even op Instagram als je dat leuk lijkt. En dan hoop ik je te zien bij een gloednieuwe video. De volgende keer weer. En mijn stem gaat weg. Bye!